Even zien, jongen. Tje, hoi. Hallo. Toen niet eens correct, toen weer de amper sneeuw vlak, maar nou gaat het nog. Zet! Wat een sneeuw net, joh. Christmas, it's Dat Christmas. is er, hè? Was dat even sneeuw, hè? Wat lekker. Een filmpje van de sneeuw? Hallo, even een filmpje van de sneeuw? Hey Arabi. Oh! Movie from the snow? Hey, very beautiful. Ja, ja. Very beautiful. You see. Yeah, where you from? Iraq, Baghdad. Oh, Baghdad. Baghdad. You don't have a lot of snow in Baghdad, I guess. Holland, very beautiful. Very cold. Bye bye. Bye bye. Hoi. Geweldig. Het is de winter wonderland, maar het valt nog wat taart. Het zal wel wat weer te sneeuw wezen dit, hè. Ik wou het net echt lezen. Zo is het op mijn hand natuurlijk, hè. Dat is hartstikke heet. Vooral als die warme handen van mij hast, hè. Tenminste, je bent een lekkere warme moffen doen, hè. Dan wel, natuurlijk. Hekkie. Oh, tja. Och, hé, dan begint het ook al weer. Maar goeie, hè? Nou. Ik ben er weer. Hoe zitten we de Chris bij hem verkeerd? Ja. Wanneer begint dat weer dan? Morgen. Morgen alweer? Morgen. Jeetje, Sinterklaas in de laan en die is uit en dan nog een Chris bij. Nee. Is er dan al behoefte aan een Chris bij? Dat komt wel. Ja, hè? Ja, nu nog niet. Nu nog een beetje te vroeg. Ja. Dat komt wel. En stuur je er een beetje naar uit om bij Chris bij hem te verkeerd? Ja, het is prachtig. Ja, hè? Prachtig. Wat is er leuk om dan? Leeuwarden een mooie stad en de mensen zijn vriendelijk en veel mensen komen elk jaar weer terug om de Ja. kerstboom te kopen. Dus je levert een goede Chris bij hem morgen, ik wel erop. Ja. En is er ook nog een bepaalde ontwikkeling hier in kerstbomenmarkt? Ben je duurder dan vorig jaar? Of, Weinig prijsverschil. Oh. De inkoop is wel hoger, maar wij hanteren altijd wel ongeveer hetzelfde prijsniveau. Oh, je loopt ongeveer dezelfde prijs. Oké, nou, succes hè? So you are waiting for... But I just have to mention that maybe I get an order, and then I'll have to like. Yeah, of course, But yeah. yeah, so I'm working right now, and I'm waiting for an order. This Yeah. is our waiting spot. Actually, it's supposed to be over there, Yeah. but I think they're putting some Christmas trees or something. Yeah, yeah. So right now I can wait here Yeah. for now. Yeah. Yes. Well, and how long do you have to wait normally? Well, it depends. Most times you don't have to wait at all, but sometimes it happens that you wait maybe even an hour Yeah? without having an order. Yes. In this cold? I mean, I haven't waited long in this cold. Oh, okay. Pretty nice. Also, you can just go to McDonald's and wait there. Oh, yeah. But I decided to wait here in the cold. Yeah. You know, like a Viking. Like a real Viking. Yes. So, and where do you come from? I'm from Bulgaria. Oh, Bulgaria, okay. Yes. Well, good to hear. From Shout Sofia? out. Sofia? Yes, from Sofia. Okay. Oh, great. Have you been to Bulgaria? No, I haven't been there. You should go there. Yeah, is it nice? You know, they have way more snow up there. Yeah. And my uncle, he showed me a picture. They have 50 centimeters snow where he is. Oh, yeah, we'll have to wait for that here. And even then. Yeah. Well, I hope we do get that much snow. Yeah, but it snows. It's really nice, the snow. Yeah, I did. Don't you think? Of course. Yeah. Of course. Well, good luck and hopefully You too. yeah, you get an order fast. Thank you. Okay, succes. Bye. Ja, moeten we even checken. Ja, hier zijn die kant uit. De klauwen zo wat. Nou, anyway, ja, zat je misschien wel zien, hè? De video van het Zeiland, die staat net meer online. Juist dan kreeg ik daar al even een vraag over van, hey, waarom zit de video van het Zeiland net meer online? Nou,
Dat zie ik je mee uitlezen hoe dat nou komt. Ik kreeg een mail van de winkeliersvereniging van Zeeland. En die zei van ja, wie had je een taststemming van jongen. En we vonden de video echt net heel positief. Toen moest het verwijderen. Nou, dat had ik die in. Dan mag ik wel eerlijk zeggen, ze hadden het wie zijn van wie wil je ook graag de mogelijkheid bieden om een video te maken bij Zeeland. Dus misschien hebben we een afspraak maatje. En dan laten we die graag het winkelcentrum zien. En welke ontwikkeling wat er gaande binnen het Zeeland. Dus ja, dit ben ik op ingang. Dus binnen kwart dan zit ik daarheen en dan maak ik een video bij het Zeeland. En dan wil mij taststemming. Want ja, als je op de openbare weg werkt, nou dus erin. Dan maak ik gewoon ja, eigenlijk alles en iedereen filmen, of in ieder geval film je. Ja, dat is in winkelcentra is dat net het geval. Dat is een oorsoort gebied. Dus geen openbare weg of ruimte in elk geval. Dus ja, dan maak je er gewoon voldaan. Ja. Dus vandaar, dan weet je meteen. Op die snie een beetje short trouwens. Hoor. Het is wel een beetje net heel bot snie, hè? Er zit wat tussen snie en kraak in. Daar zit nog wel krijgt weg in wat voor haar. Ja, brandwacht hier. Het zou de brandwacht hier nou beneden hebben. Weinig activiteit. Dus het liep het net. Oh, zo misschien. Goeiedag. Wat had je aan de voeten? What do you got on your feet? What is that? It's a waterproof thing. Waterproof? Yeah. Oh, you can just take off like this. Oh, Yeah. And take off. your shoes are not waterproof. Yeah. Oh. Yeah, that doesn't work in the snow, I guess. Yeah. Okay, well, Like this. thank you. Bye. Bye. Oh, heel pas. Zo kent ik natuurlijk, hè? Daar kijk ik blij hoor. Ga weer. Hoi. Ik geef je gewoon een paar sloffen en dan doe ik daaronder doe ik dan weer een paar eromheen doe ik weer een paar beschermers of zo. Squambeschermers. Toen was het nieuwe handel, denk ik. Vind ik wel leuk, zo'n nieuwe handel. En vanzelfs ik nog even welkom aan alle nieuwe leden, want er ben heel wat bijkaam. Juist ik zelfs in op visite op het kantoor. Die zei ik weet niet precies hoe ik betel je maar. Nou, ze kom maar even del. Hè? Ga ik het even regelen. Dus best bos hout hier. Heel beneden mij het water denk ik, hè, zo volle hout. Ja, maar dat kan hem ook wel mee. Ja, lekker stoken hè? Zo is het. Ja. Maar ja, dat kwam de broek onder, dan mag ik wel stoken worden denk ik. Ja, zeker. Dat is koud binnen. Ja, dus, het is nog zo heat, is nog de heat ben. Ja. Maar dat is jou, wat is het? Ja, maar ik kan even een treintje maken en ik kan zo naar boven toe. Oh zo, heel veel, hoeveel mensen komen er dan? Ja, ik hoop nog een paar. Ja, toch wel? Nou, ik ben benieuwd. Zo weer beneden. We zijn machine. De Oosterstraat. Hey. De Oosterstraat, meestal. Leuk. Leuk, nog even niet, hè. We zingen een keer iedere keer in de Oosterstraat. Iedere keer. Zie deze man die had al wat eten. Zie, deze man die had wat eten hier. Oh, lekker. Goeiedag, lekker meneer. Wat is dit? Broodje. Oh, lekker broodje. Kijk, een brood. Waar houdt die wij? Waar hebt u die vandaan? Heeft mijn vader gekocht. Oh, oké. Ik was ook op zoek naar een broodje. Maar goed, ik moet bij jouw vader natuurlijk nu aan gaan klappen. Dan heb ik ook wel een visje hier. Ik denk dat hij heel wel een broodje. Hey, eet smakelijk, hè? Wat had hij hier? Stevige maaltijd. Wrap. Vervuld. Met een mix van onkool. Maar ook wat katerspek? Wat de fuck is katerspek? Katerspek? Katerspek. Dat was katerhast of moet er nog kater worden? Wat wil je vragen? Nou, ik maak je een video. Ja? Dan zeg ik op het bord, zoek je steen. Ja? Dat is een broodje met katerspek. Weet je wat het is? Katerspek? Nee, een flauw idee. Nee, ik niet. Nee. Zou je het ieder maand dat je een kater had of kreeg je misschien een kater van? Ik weet niet. Ik ken al twee natuurlijk. Ja. Ja. Of misschien is het van een kater. Ja, dat ken natuurlijk ook. Ja. Ik vermoed het. Raad het wel weten, dan moet jij binnen wezen. Ja. Maar weer een binnenstap bij ambachtelijke slager Ei Veldstraat. En dit is net gesponsord. Nog net tenminste. Geweldig. Nou, toch een skierrig hier in de Oosterstraat. Dit is de Beauty Boutique Beba.
Een scherige strijden, ja. Ik ga een massagepraktijk. Massagepraktijk hier bij de beauty boutique Beba. Zit de motormaat dat Beba door. Oké, dat is weer een gewoon een veske. Een heel bekend Portugees veske. Oh, ik in het meer nog zitten hier en de huur. Oosterstraat. Het is wel een mooi stritje, hè, mag ik zeggen. Het is een soort van kleine kerkstraat in Ljouwt, maar dan toch oors. Ietsje minder ontdekt. Een beetje de onontdekte kleine kerkstraat. Nou, Ja. ik kom hier eigenlijk net zo vaak, maar Nee? nou, het ziet er hartstikke gezellig uit. Smoek. Ja, toch? Ja. Is dat een mooi stritje, dit? Ja, nee, ja. Kom je er nog net vaker dat je denkt van, ik ga je weer een keer doen, dan mag ik er toch vaker heen? Nou, er zitten net heel veel winkeltjes waar ik dan kan shoppen, maar zo, ik denk wel dat het een van de gezelligste stritjes is. Vind je die 12 kleerwinkel dan? Je bent nog nooit west. Nee, hè? Nee, ik ben nog nooit west. Ik kan er vroeger wel vaak zijn, wel nooit meer, maar ik ga er wel door dingen kort. En je hebt een goed merkspul en zo, ja. Merkspul zelfs. Ja, ik heb een bosjas gekocht, gantruien en broeken en ja. Oké, nou dat is best wel leuk. Het is net zo wat, hè? Dat is net dat je een CNA wordt. Nou ja, niks mis met CNA misschien, maar zit al 12 keer, dan kan je misschien beter maar goed Nee, werden. dat is wel los, ja. Ja. Wat saai? Jo, ben je kijk west weer over en weer? Ja, je? Mag ik je wat vragen? Nee, dan ik heb Oh. haast. Oh, joh, haast. Maar wel goed bevallen hier, weer over en weer? Uitstekend. Uitstekend bevallen. Ja, ik, Altijd. tja, altijd zelfs, ik nog wel. Nou ja, ik ben voor Wikkels geweest. Ja, ja, dat is een mooi spul, ja. We zijn hier nog wel creëer spul. Ik weet niet hoe het nou is, ik ben in 10 net west. nog. Ja? nog. Het zijn wel merkspullen en zo. Ik heb een bosjas uit de kant. Hele goede kwaliteit. Ik denk van, als ik dat tussen de baas net ben, dan kan ik beter maar een jas keep je daar in ieder geval wel op zitten als ik de baas ben. Hè? Een bosjas. Sorry, hele slechte grap dit, hè? Pardon, hè? Ik kom hier niet echt heel vaak. Dus, Nee? Nee. Dus ja, ik vind het wel een leuke straat. Maar ja. Ja, je loopt er nu wel doorheen natuurlijk, ja. Ja, Hoe bevalt het? Ja, best leuk toch? Wat is de eerste indruk hier? Nou, op zich best goed. Ja, Ja? prima. Voel je Ja, hier wel fijn? ja, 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 sorry. Oké, Ik heb niet echt goede antwoorden voor je. Ja, dat is ook een goed antwoord. Ik wat denk dat je op een boerenpartij stemt, want je doet BB stemt, maar je stemt gewoon stiekem op de beauty boutique Beba. Ja. Goedendag meneer. Hoi. Mag ik je wat vragen? Nee, dankjewel. Wat dan? Ik ga naar huis. Doe je naar huis? Dankjewel. Doe het tussen, hè? Maar pizzeria Rigoletto zit er net hier op de muur, maar zo ja, hier niet. Ah, goeiedag meneer. Hoi. Zo, ja, dan moet ik nog wat vertellen. Ben je van de pizzeria? De pizzeria net echt hier op de muur. Ja, meneer. Ah, goeiedag meneer. Ga je hier een pizzeria? Ja, maar schoenmaken die alles niet. Ook hier is pizzeria nummer 7. Zit er wat dicht uit? Ja, maar die eerste schoenmaken die alles dan begint. Oh, doe je eens een maatje. Oh, succes hè? Dankjewel. Hoi. Hallo mevrouw, maak je wat vragen? Ben je al een keer geweest bij de Pasta Time? Nee, dat ken ik niet. Nee, hè? Misschien iets weet je in Wolle? Ja, misschien doe ik dat wel een keertje. Ja? Ja, Hoor je over pasta? zeker weten. Dat moet je doorvragen. Waar afmaken? Zullen we het meest weten net van pasta horen? Ja, ik vind het heel erg lekker. Ja, wat is jouw favoriete pasta? Ja, van alles. Maakt niet uit. Als er maar kaas over zit. Oh, oké. Dus carbonara, Ja, ragout, alle ragout Ja. noemen ze het eigenlijk volgens mij. Ja, of, Ja, allemaal lekker. ja hè? Ja. Heb ik een voorkeur voor een bepaalde vorm? Fusilli of pennen maakt of me ook niet pappardelle? uit. Het hangt maar net van de pasta af, hè? Ja, de saus die erbij komt. Ja, Ja. Van de saus die erbij komt. Ja, Ja. Dat het er niet afrolt. Nee, iets vastpakt en dan vlopt Ja. je in één keer. Ja, precies. En hoe eet u uw spaghetti? Doet u het met een vork of met een lepel? Of bent u zo iemand die het... Ik snij het. Ja, echt waar? Snijdt u Erg, de hè? spaghetti, ja? Ik denk altijd de smaak blijft hetzelfde. Ja, dat is wel waar. Maar de beleving is wel wat anders, heb ik altijd het idee. Zeker. Ik vind het ook altijd heel smakelijk als ik het mensen zo zie. Ja, wat ik heel fijn vind, dan doe ik het zo met een vork en draai ik het helemaal en dan heb je een heel mooie en het ziet volle er ook, mond het met... ziet er ook heel mooi uit. ja. Maar ik begin daar niet aan. Nee, waarom niet dan? Nee. Gewenning, denk ik. Ja, hè? Ja, maar ik ga verder, want ik heb een afspraak. Oh, ja, oké. Ja. Ja, natuurlijk. Veel Oké, tot succes ziens. met de pasta. Ja, dank u wel. U ook. Hoi. Oeh, ja. Ja.
Ik vind het altijd bot een purist reizen, maar ja, spaghetti, dat kun je toch eigenlijk net... ik zit het meestal wel eens dwaaien, hè. En dan geef je eigenlijk de griezen hoe de grauwe. Om er maar eens een mooi Frieske uitspraak in te gooien. Nee, eigenlijk, jongen, ja... Ik dan gewoon macaroni zou ik zeggen. Maar goed, wat is dit? De Indian food, die zie ik het echt nog een bezwarger. Oh, ja. Hallo mevrouw, mag ik je wat vragen? Sorry, I don't speak Oh. Dutch. Can I ask you something? I'm making a video here in the Easter Street. Easter Street? Sure. I don't know. Oosterstraat, I have to say. What do you think of this street? I actually live on the other side of the bridge, and I really think this street is super nice. It has a lot of small shops. Yeah. A lot of typical shops, I want to say. There's a hairdresser, shoes. I really enjoy walking here. It's a nice way home after uni, or right now I'm going to uni. And it's always pretty nice, it's cozy, I like it. Do you have like a favorite shop here? In this street? Yeah. There's actually over there, yes. They sell like fruits and veggies and also some snacks, some sweet snacks. Oh yeah, yes. The Toko Anadolu. Yes, Yeah, yes, okay. Exactly. And where do you come from? If I Italy. ask? Italy? Yeah. Oh, come stai? Bene, tutto ok, tutto a posto, grazie. Okay, nice. Yeah. And where do you come from, Italy? North, south? Northeast. My city is called Trieste. Oh, Trieste. It's close to Venice. It's really close to Venice and Slovenia. And is it worth a visit to go on holidays, Trieste? To Leeuwarden? No, to Trieste. Yes, absolutely. Yeah? Yes, you should definitely come. If you go to Venice, then you have to come to Trieste, of course. Okay. But you left Trieste to come here? Yeah, I left Trieste. I actually lived in Spain for 4 years, where I did my high school, and then I moved to Tilburg, the Netherlands, where I did my uni, and now I'm doing my master's at Campus Friesland. Ah, okay. Oh, nice. So it's like a real wander through Europe? Yeah, but the Netherlands is it's my home. Yeah, really? Yeah? Yeah, I really feel it. Why do you think, why is Netherlands your home? Because I think the people are very open-minded and they're able just to interact with each other better. I feel like in Italy I came from a bit of a smaller city where people weren't so open-minded, and that's why like the Netherlands, all of your systems are built in a much better way, and I just enjoy it being here. Everything is on time, and education is the best, so that's why I really enjoy it. Great to hear. Yeah. So, and one last question, maybe, what do you study, if I can ask? I study sustainable entrepreneurship. It's a master's course, and I've always been interested in sustainability, and so I came here. It's the best way. Yeah, great to hear. Well, thank you very much. Thank you. Grazie mille. Prego. Have a nice day. And I heard there's a new pasta. Of course, you are Italian. There's some pasta time or something, but I don't think that it just opened, so I'm not quite sure. Maybe I should. You as from someone from Italy, you should be the specialist. Yeah, maybe I'll try it out sometimes. Okay, thank you very much. Thank you. Thank you. Geweldig. Vond je nou een leuke video? Doe dan een mee omheen. Als er meer van Sjen abonneer dan op de Frieske Vlogger. Of we zelfs lid, hè? Krijg ze per de oormeester kijk dingen na. Want het ken gewoon, hè? Mocht je een probleem hebben met het lidmaatschap. Net in de zin dat het probleem was met het lidmaatschap, maar met het lidmaatschap onvregen of lid worden. Terwijl ik er al een hele lawaai stritten erin. Dan mag je gewoon even een berichtje sturen naar info@defrieskevlogger.nl. En dan kan je die eventueel wel helpen met het lidmaatschap. Ja. Zeg je dat gewoon. Zo gaat het gewoon. Ja. En mocht je op een andere manier steunen willen, dan kan je dat doen terug op bijvoorbeeld een bedankt achter de lid. Dat kan je hier onder de video. Kan je op de bedankt knop drukken en dan kan je ervoor kiezen om het geld achter te letten. Geweldig. Even hier. Nou, ik zie dus te lezen hier op het bord. Katerspek, ja, wat is dat? Dat is gewoon een drukfoto met katerspek. Oh, want ik zie dat de filosofie en ik denk, maar je een kater gewoon, is het van een kat? Misschien slacht je kat neer. Nee, het is van een barig. Oh, oké. Het is een rikkerspek. Ja, het is katerspek is eigenlijk. Ja, dat is een drukfout. Oh god, nee. Maar dan ga ik wel wat om te praten, hè? Ja, ik heb heel theorie en ik denk, nou, ik weet niet wat hier uit gebeurt, maar... Nee, Poeske had mist niks. Nee. Ik denk wat zullen er nog vregen willen, maar... Ja, nee, ik denk ja. Maar als je hoeveel mensen door heen lezen... Ja. En die
je het lezen wat je verwacht je heel vaak. Ja, dat is weer. En dan een keer de foto tussen zit en een enkeling die valt het op. Ja. Wil je hem nog net jij erin? Jawel. Oh, ja? Net de eerste, hè? Maar je hem naar het donkerrust. Oh, oké. Geweldig.